Hoeveel tickets zijn inmiddels aangeboden al naar die zon? Nou, ik moet echt zeggen, heel erg veel. Ik krijg hele leuke reacties en ja, ik zou zelf ook nog wel een keer een ticket naar de zon willen hoor. Ja, ik vind hem echt gewoon super en het wordt er heel erg goed ontvangen gewoon in het land. En daar ben ik wel blij mee. Dat het ook gewoon, als je de radio-dj's heb je dan ook, die zeggen nou blijf hangen. Maar het wordt niet irritant. Dus dat vind ik dan wel weer een compliment. De clip die is in Curaçao opgenomen en in Wijk aan Zee. Dus dat is dan wel weer heel apart. Het is in het Grafisch Lyceum heeft het opgenomen. En we zijn daar gewoon met drie studenten hebben ze dat helemaal in elkaar gezet. Wij zelf hebben dat dan in Curaçao dan gefilmd. Dus als je dan ziet hoe dat dan tot stand gaat, is het gewoon superleuk. En ik vind het resultaat... Ja, het mag er zeker wezen, denk ik dan. Wordt jouw zomervakantie deze zomer gewoon in Nederland doorgebracht? Ik heb nog geen vaste plannen, maar ja, ik denk dat er misschien nog wel ergens een keer een ticket wordt geboekt. Maar ja, daar heb ik nog geen idee van hoe en wat. We blijven gewoon lekker door het land heen optreden. Want ja, ook die boekingen gaan dan ook gewoon door. Dus dan moet je even kijken wat de planning is en waar je dan de tijd hebt om lekker weg te gaan. En bovendien heb jij je vakantie naar Curaçao al gehad? Ja, dat moet ik eens zeggen. Dat was heerlijk. Was er nog nooit geweest, maar ja, moesten we daarheen. En ik heb mijn ouders er ook even als figurant ingezet. Zijn we zelf gaan filmen, een hele week lang. Dus daarom zijn die beelden ook weer gevarieerd.